Aan de Ventweg naast de A73 vond zondag een bijzondere wedstrijd plaats. Honden van politiehondenverenigingen in de kring Peelstad zetten hun tanden in het jaarlijkse kampioenschap. Dit jaar georganiseerd door politiehondenvereniging Buitenlust. Van die jonge honden is het leeuwendeel nog in opleiding en worden ze op deze manier getest of ze diverse disciplines beheersen. In de ochtendprogramma is het allemaal basisoefeningen, dus wat speuroefeningen, wat volgoefeningen, springoefeningen, speuren. En in het middagprogramma is eigenlijk een beetje het spectaculaire stelwerk, waar ze eigenlijk een boef, zogenaamde boef, staande moeten houden en op commando's moeten lossen en moeten terugkeren bij de baas. En dan zie je vaak de hond door de lucht zweven, zodat daar misschien ook wel zien. Dat vaak valt het pakwerken er ook nog en dat vinden de meeste mensen wel spectaculair. Ja. De trainer komt er bij de wedstrijdelementen niet aan te pas. De hond moet het helemaal alleen kunnen opknappen. Het is wel lastig, zeker de eerste keer. Mijn hond ook, die moet vandaag voor de eerste keer eigenlijk het hele programma afwerken zonder dat hij steun of andere ingegrepen kan worden als hij iets fout doet. Vandaag is eigenlijk voor de eerste keer dat hij met het riempje af is en getest wordt op al zijn oefeningen. De oefeningen die ze moeten beheersen zijn niet zomaar uit de lucht gegrepen. Er zijn ook heel veel oefeningen die in de praktijk door de politie ook afgenomen worden, laat ik zo zeggen. Maar in feite zijn het allemaal gewoon mensen die hobbymatig een hond africhten. Vaak worden ze dan wel weer verkocht aan een luchtmacht of een politie of een andere instellingen. Een kampioenschap is natuurlijk geen kampioenschap zonder kampioen of prijs. Je kunt je kringkampioen noemen als je gewonnen hebt met een mooie beker. En het is op zich een eer om winnaar te zijn van de hele kring Peelstad, dus van Venray tot en met Helmond. Tom Verbrugge was de enige Venrayse deelnemer aan de wedstrijd en wist samen met zijn Bowie 414 punten te scoren en zo te eindigen op een gedeelde eerste plaats. Bowie!